Goeien en welkom bij het Voedselbankjournaal. De hele week horen we jou op een hichte van wat er hier al hier binnenkomt hier in de grote televisiestudio van Omroep Friesland. Want er komt echt een heel soort binnen hier. Pallets vol, ladingen vol, vrachtwijn. Ben grote files van het Omroep Friesland gebouw. En ja, we staan hier dus hier in het kloppend hart eigenlijk van de hele voedselbankactie. En Azen, dan zien we echt de tussenstoorn bekend maatje van hoeveel er ontnota al hier ophellen is. Griet Wiersma, ambassadeur van deze voedselbankactie. Ja, 6000 mensen maak je gebruik eigenlijk van de voedselbank. Ja. Kist er eigenlijk mensen die er gebruik van maken, die er afhankelijk van binnen? Ik ken helaas wel een paar mensen die daar wel gebruik van mij kennen, maar die drempel is voor hun wat te heeg om dat te doen. Ze door eigenlijk net. Nee, het is een beetje hun etenij, zeg maar. Maar als we dit zien en als ze de televisie wat volgen en de radio de hele week, dan denk ik dat die drempel wel heel leeg wordt nou. Want ja, dat is toch prachtig dat dit al je dien wordt. En ik denk dat die drempel dat ze daar nou wel heen komen. Ja, want 6000 mensen eigenlijk die er afhankelijk van binnen van de voedselbank, schrik je er eigenlijk van? Ja, eigenlijk wel. Hè? Want dat denk je van, maar dat nou in Nederland kennen nog. Dat die mensen daar afhankelijk van zijn. Dat is dus toch maar niet meer hoeveel zo te zeggen. Maar toch is het zo. En door die crisis, mensen krijgen die hoe ze een steentje die het net voortgaan, is met dubbele lessen. En er is net een bank die zei van, de hypotheek maar in een maand opschoven. Dus dat wordt al je wel terug. Ja, nou, gelukkig wordt er een heel soort reacties op alle acties, heel soort nieuwe initiatieven. Ja, en we zijn haast inbouwd hè, hier in de grote televisiestudio. Fantastisch. Ik vind met je Willem zeggen, dus helemaal een feestje op de radio en de televisie. Die maken er echt een feest van als het wat hier gebeurt. Ja, het is echt prachtig. En Joert, fantastisch. We kunnen wel even zien nou, wat er Joert al hier dan voor ophel is. Daar geven we weer op morgen en ik zeg vangrail ook weer staan, maar ik mis je en wat dacht van Queen? Ik heb Lissy bij me. Ik ben heel benieuwd. Waar we heen gaan, dat is een verrassing, want je vliegen ze de hele provincie toch. Als die wezen zoest en zoest roeken, wat ik nou roek, dan weet je het helemaal zeker. We hebben een sportdag. Oeh! Nou ja, helaas. Ja, dat zijn andere dingen die ik misschien wat beter ken. Nee, dat kan ik me voorstellen. Van het ene pakket naar het oren. Roelof Lausma is op dit site in Dokkum. Oh, dit gaat hier fantastisch, jongens. Het wordt hier echt drokker en drokker. En oors hebben we na Alven waar dit al je bracht had. Wij mooi even verslag jou, Roelof Lausma, onderwijs. Maar waar, Roelof? Zie, dit zijn nou die containerdingen, hè? Die zijn nou nog helemaal leeg, die rookcontainers. Doe eens die rieden. Man, maar wat we de hele dag op paard binnen het? Ja. Ja, ik leef meer rieden zelfs. En dat is dan mijn naam? Ik ga nog niks mooi naam, ik zal nog wel even wat inleveren. Dan mag het nou jou het daar, hè? Als ze mijn doosje vol van vreed. Oké, nou dat ken ik. Dank voor de pannenkoekmix. Ja, graag gedaan. Ja, dat bloed. Ja, alsjeblieft. Nou, ik zou zeggen, starten maar. Dan geven we die kant op. Zo, jongens. Hey. Nou, dat Willem. Wat een Ja, stapel, jongen. Prachtig, hè? Ongelooflijk. Ja, prachtig, man. Ja, dat wie Joert bij de collega's op de radio en vanzelfs op de DAI-televisie. Ja, heel soort geweldige initiatieven. Wat voor gevoel roept het nou eigenlijk bij die op, Griet, als dit als Jos? Dat die samenhorig is, Jos, dat mensen nou je haar inzetten om echt van mensen die het een beetje minder hebben, kleed te staan en spul te brengen. Dat is gewoon saai enthousiast. We vinden van de week de eerste actie, die tease die mij met René en René zei. Je moet je mooi tussen twee René's in die auto. René Koster, de verslagjouwer, en René Diep, die de cameraman. Ja, weet je, hartstikke gezellig en heel leuk onderwijs. We winnen bij het sportcentrum. En we zien dan de man achter de zon met de vrachtwagen en twee man erin, die zo'n doorn vol spul mee. Twee sterke kerels, denk ik. Maar dat wie iets te gauw, want er staan twee pakjes macaroni. Dat had nog geen zin. Dat was eigenlijk mijn pakje macaroni onder maar dat had geen zin natuurlijk. Ik ben eerst naar huis gegaan. Maar dat weer iets te betekenen. Het waren die pas. Nou, als ze nou mij gaan, dan is het natuurlijk bingo. Hè? Ja, want als je hoe die hele actie nou steeds maar stadig gewoon helemaal loskomt. Ik ga in hetzelfde sportcentrum van de morgen dus west. En dan staat er een hele beeld spul. Dat is in het weekend dat helemaal ja, geweldig. Ja, precies. En al je vrijwilligers die hier achter om alles... Groot respect, wat die vrouwen en Molly hier al hier... Ja, maar ze willen alles sorteren eigenlijk, hè? Want hier komt dus alles binnen en dan moet alles sorteerd worden. Ja. De mayonaise bij de mayonaise en de ries bij de ries. Ja, nou, het is fantastisch wat die mensen hier verzetten. Dat is erg geweldig. Maar zo hebben er dus een heel soort vrijwilligers in het spier. En wij volgen van de morgen Paul van Loosen. Ik ben Paul van Loosen en ik ben sinds december 2 jaar ben ik bij de Voedselbank. Ik ben 40 jaar ben ik chef-kok geweest. En door mijn ervaring met opslag en dergelijke hebben ze mij gevraagd om bij de Voedselbank een beetje structuur te brengen in het magazijnbeheer en zorgen dat de producten mooi op tijd eruit gaan.
Ik vind gewoon de voedselbank, het is verschrikkelijk dat het er moet zijn. Het is prachtig dat er is. En de mensen die daar gebruik van maken, die hebben het gewoon heel zwaar. En dat zit in alle lagen van de bevolking, alle kleuren. En dat is gewoon, het is niet een bepaald type wat er is. Het is echt heel wijd en van alle leeftijden. Om te zien komt de puisauto met 800 dozen. Waarom ik speciaal voor de voedselbank heb gekozen is omdat ik vind dat in de zorg en dergelijke dat er te veel vrijwilligers betaalde banen overnemen. En ik zocht naar iets wat gewoon, waar je de mensheid goed mee kan helpen. Als we deze nou gebruiken voor de dichte kartonnen dozen, ja. Die kunnen mooi onderop. Die kunnen mooi erop. Ja, zonder vrijwilligers geen voedselbank, zo eenvoudig is het. En de voedselbank die kan het zich niet veroorloven om salaris uit te delen. Dus, en dan als je ziet hoeveel vrijwilligers daar een fijne taak aan hebben en hoe verschillend het is van kantoor tot aan de vers binnenhalen. Dat is echt ongelooflijk. De chauffeurs, het is echt ongelooflijk hoeveel. Ik geloof dat we iets van, alleen hier bij de voedselbank in Leeuwarden al zoiets van 100 vrijwilligers hebben. Nou, dat is gewoon prachtig mooi dat mensen dat doen. Ja, en dat wordt dus alle jaar hier binnenbracht, hier het middelpunt van de hele voedselbankactie. En we kunnen wel even zien wat er dan alle jaar binnenbracht wordt. Want juist zijn ze van, er winnen wel wat verlet van mayonaise. Mariette, wat is er juist vooral alle jaar binnenkwam? Nou, een hele protte babymolkenpoeier. Ah, dat is mooi, want dat doen we graag. Klopt. Mayonaise, een hele protte. Waskmiddel. Dus het gaat goed. Ja. Ah, dat is hartstikke mooi om te jaren. Pellets zei ik al eigenlijk. En we hebben er een mooi statistiekje van nevens mij, jongens. Kom maar op met het statistiekje. Dan kunnen we even zien wat er al je binnenbracht is. Ja, pasta en ries, dat gaat echt als een speer. Ik blikgriente. Wat bloot daar nog achter? Ja, mooi mayonaise en babymolkenpoeier. Maar goed, 326 pakken mayonaise, dat is ik al, of tubes eigenlijk, hè, ben dat? Potten. Daar kun je wel een patatje van. Kun je wel een patatje mayo van gaan, hè? dat liep het bij ik. En als je al deze producten nou omrekent in euro's, in keiharde valuta, dan kom je op een bedrag van, nou, dan gaat het tellen weer. Juist erheen, we zontje 1000, waar komen we nou op? 38.450. Zo de meter. Nou, dat gaat de goede kant op. Dat gaat helemaal goed. En dat mat ik, want Jan Arendt zou ja, die wil naar een ton gaan. Die wil naar een ton. Ja, we zijn even onderwijs. Dus we moeten nog even een goede trots zetten. En daar hiest ik nog een leuk initiatief in Tjom. Ja, we zijn als het Christeam in Tjom. We hebben te jong alle jaren weer voor het goede doel. De 24e en die jongens zijn zo fantastisch bezig dat de centen naar het goede doel gaan. Dat ze zeiden, we willen graag mensen die hier komen. Dat ze alle wat meenemen voor de voedselbank, maar ben we eigenlijk te laat, want het is de 24e. En de actie rint eigenlijk tot de 18e, maar we hebben ze toch op. Neem maar je spel mee, maar die jongens door zo griezelig gebest. Christeam, Tjom, verzamelt ik. Dus breng het alsjeblieft naar hun toe. Hartstikke mooi. En vooral mayonaise dus en babyfood. Ja. Ja. Alle je naar Tjom. Maar nee, net trommelkoor. Nee, dat. Hey, Griet, tegentuig van die komst. Hartstikke leuk, hè? Van die, op het werk was het dienst. Ja, hartstikke gezellig. Ik mag het heel graag doen. Morgen is hier trouwens weer een artiest, een collega. Jelle B. is dan te gast hier in het Voedselbankjournaal. Ik zou zeggen, ontmoet. Dag.